Ja, dankjewel. Ik heb een bezoek. Zal ik je een keer terugbellen? U bent 100 jaar geworden vandaag. Ja. Hoe vindt u dat? Vind ik wel mooi, maar het is... Ik had nog veel jonger willen zijn natuurlijk, hè. 100 jaar, dan ga je aftellen eigenlijk, hè. Wat hoorde ik? Is de burgemeester vandaag ook langs geweest? Ja, die hebben bij mij aan tafel gezeten, boven. En we hebben gezellig kunnen praten. Die hebben me natuurlijk ook het nodige uitgehoord. En nou ja, hij vond het wel interessant. Hè? Dus, want hij is met de kerstdagen is hij... Oh, toen waren jullie er ook, hè? Ja, toen waren wij er ook. En toen had ik gezegd... Nou, ik heb nooit geen burgemeester gezien op mijn 50ste, 60ste en 70ste huwelijksdag. En toen heb je gelijk gezegd... Als jij 100 wordt... Dan kom ik. En hij heeft woord gehouden. En hij heeft woord gehouden, zeg. Hè? Ja, dus wat dat er gaat, vond ik het wel prachtig. Hè? Dat is wel heel mooi. En heb je vandaag al bloemen gekregen? Ontzettend veel. Ja. Maar mijn nicht heeft ook nog... Ik kon niet alles kwijt, hè. Die hebben ook nog wat meegenomen, hè. Die heeft zoveel voor me gedaan... Dus die is ook wel een bloemetje waard. Die heb ik mooi meegenomen, zeg. En bent u stiekem al aan het denken van 101? Nou, ik denk er niet aan. Ik dacht ook niet aan 100 worden. Maar ik wil het zo lang mogelijk volhouden. Laat ik het maar zo zeggen, hè. En ik hoop dat het nog met heel veel plezier gaat. Ja, zo is het, hè. En ik woon hier met plezier, word goed geholpen door de mensen. En die hier zat, dat was de dokter, hè. En die kwam me nog even feliciteren. Vond ik toch knap, hoor, van hem, zeg. Ja, want die gaat zelf al met pensioen. Ja, die is al wel met pensioen. En u hebt ook nog een 45 kilometer autootje, hè? Ja, elektrisch heb ik nieuw gekocht. En daar gaat u nog mee op stap? Ja, ga ik... Als het slecht weer is, ga ik met de auto weg. Dan ga ik, laten we zeggen, naar Eskerplein. Of ik ga naar de Aldi toe. Hè? Daar heb ik parkeerruimte genoeg. Dus, en dan neem ik de rollator mee. En die zet ik in de auto. En dan, zo red ik me wel, hè. En zo komt die 100-jarige nog een heel eind. Ja, zo is het, hè.